Het culturele haardstad hier had heel wat toeristen naar Friesland hellen en miljoenen euro's opsmieten. Investeren in cultuur loont, binnen de woorden van de minister van Cultuur op deze cijfers. Maar er is heel iets minder geld beschikbaar om te investeren in cultuur. Over van de 8 Friese gemeentes jouwen dit hier minder uit aan cultuur in vergelijking met andere gemeentes in ons land die lieke grut binnen. Dat betekent dat meer dan de helft van de Friese gemeentes onder het landelijke gemiddelde scoort. Ook de gemeente Ljouwert jouwt minder als trosnee uit aan cultuur. Dat vernuft wethouder van cultuur Sjoerd Feitsma neer. Gemeentes staan onder financiële druk vanwege de hoge kosten van zorg en welwezen, omdat ze deze taken van de landelijke overheid overnomen hebben. De gemeente Ljouwert krijgt nog een zwiere dobber om haar cultuurbeleid overeind te houden. De Harmonie, poppodium Neushoorn en de bibliotheek hebben extra geld nodig. En dan is er ook nog de nijlittenskip van culturele haardstad. Ook in andere Friese gemeentes binnen de vooruitjochen net goed. Al binnen er ook grote verschillen. De gemeente die het minst goed docht in Friesland is de Frieske Marren. Deze gemeente jouwt 15 euro per inwoner uit aan cultuur. In de gemeente Zuidwest-Friesland docht het best. Deze gemeente spendeert 63 euro per inwoner aan cultuur. Al met al wordt er toch Friese gemeenten minder aan cultuur uitdoen. Maar vele inwoners dat ik zo. Minder dan toen het culturele hoofdstad was, maar nog steeds best wel veel. In de Neushoorn, Straatfestival nog steeds. In Sneek, ik moet mij beperken tot Sneek. We hebben hier echt genoeg. Van laagdrempelig tot iets hogerdrempelig. Hè. Op het moment dat er wel subsidie bij blijft komen, dan gaat het goed. Op het moment dat dat minder wordt, dan wordt het lastiger. Ik snap best dat de gemeente die met keuzes maakt. Hè. Of de mensen geld geven of hulp nodig, die hulp nodig hebben. Ja, dat snap ik heel goed. En dan moet je ergens wat laten. Ja, dat snap ik. En cultuur is vaak de sluitpost. Dit verbindt mensen. Dus als je samenwerking kan zoeken met andere doelen, zeg maar, en ook andere potjes als maker weet aan te boren, dan kan je cultuur behouden, denk ik.